Goeiedag. Goeiedag. Ben je hier ook op een Chris maken? Jazeker. Nou, hoe is het je? Ja, geweldig. Gezellig, hè? Sfeervol, hè? Ja, zeker. Ja. Weet je het spultje geen jaaien, nee? Oké. Allebei. Omdat mij Chris het al die leuke dingen dwang van oliebollen, een keepje, Chris hing je. En mijn oudste Janneke is het leuk mij die vriendjes leger gedwang en mijn vuurwerk. Hartstikke met z'n tweeën? Nee. Nee. Was dit nou wat je zo leuk vindt in het kampje? Dat weet ik net. Wat is de leukste sport? Voetbal. Omdat ik van voetbal hou, maar ik keep het liefst. En misschien wil ik mijn keeper stoppen. Ik wil dan in een aanval.